Marvin Kuiper weet het nog goed. Hier aan het begin hier zie je een liets gebouwtje. Dat is natuurlijk de kassa. En daarachter daar links in de hoeken wie een grut zwembad. In Zwemmenkoel, mijn dukplanken. Dat wie doe. Op deze droombeelden uit 2015 is nog correct het zwembad te herkennen. Verder wordt duidelijk dat er al meer dan 20 jaar niet meer bad is op het terrein. Dus had Kuiper een soort reacties gekregen op zijn plan om op hetzelfde plak weer een zwembad te openen. En we zijn eigenlijk overspoeld met reacties en honderden likes en duizenden bezoekers op je website. Dus dat het leeft, dat is denk ik volgens ons wel duidelijk. Het is maar de vraag hoe realistisch de plannen binnen. Er moet een heel soort gebeuren wat hier weer een zwembad stiert. En dan is ook nog de vraag waar dat al een keer betalen moet, want met €10.000 best te lang net. Nee, het is denk ik wel een bedrag met 6-0 achter de komen. Ja. Hoe het er komt bij het plan, dat kunnen we jaren worden, voordat er een nieuw zwembad in Haan stiert.